De simmerskwallen begon vorig jaar als een proef met 15 bern. Het is een initiatief van de gemeente Ljouwert om leerlingen om volgende lessen te bieden. Dit hier wie er plak voor 30 bern, maar de animo wie zo groot dat er een extra klaslokaal vrijmaken is. Ik vind het ook heel leuk om te doen. Ik heb ook moeite met rekenen. Dat vind ik wat wel leuk dat de gemeente dit organiseert. En dat ook mensen hiermee helpen om de kinderen meer te leren. Daarom doe ik ook eigenlijk mee. Master Jasper docht dit hier ek voor het eerst mee. Met zijn gitaar werd er volle aandacht van de band te loeken. Was mijn haar dan eten kunnen ontbijtje. Poets mijn tanden, maak me klaar voor de zomerschool. Het is gewoon hartstikke leuk om in de simmer wat mijn band te doen. Die krijgt dat extra setje even nodig om straks weer goed te kunnen beginnen in het nieuwe schooljaar. 's Ochtends is het ook best wel moeilijk, want je gaat taal en rekenen doen. En 's middags ga je wel uitjes doen. Dat vind ik ook wel leuk. Heel gezellig eigenlijk. Ja. Ik heb er wel heel veel zin in, want ik heb er niet eerder op gezeten en het lijkt me wel heel erg leuk. Alleen taal en rekenen, dat vond ik ook wel leuk, maar de activiteit vind ik het leukst. Want de band hoegen de komende 2 weken net alleen nog in de squalbankjes te zitten. Er binnen echt een soort leuke activiteiten organiseren. Vanmiddag beginnen we met een speurtocht hier door het Rengenspark. Dat is hier mooi vlakbij. En daar leren de kinderen ook schatten. En ga nu 60 meter naar voren. En hoeveel is 60 meter eigenlijk? En dat doen we ook met een sport- en speldag. Ze krijgen nog workshops fotografie en animatie. Waarin ze ook leren met nieuwe woorden en nieuwe methoden. Om te kijken van, hoe je dat kunt toepassen. Dus eigenlijk doen we allerlei leuke activiteiten 's middags. Waar de kinderen, waar ze niet echt les krijgen. Maar waar ze ongemerkt toch wel weer een hele hoop gaan leren. En op 15 augustus krijgt de band een diploma van de Benneburgermaster van Ljouwert.